STVV is de vierde leider in tweede nationale, maar leidt puntenverlies op de vorige speeldag. STVV kwam wel op voorsprong, maar vergat de klus helemaal af te maken door de vele kansen te missen. In de 83ste minuut kwam Eendracht Aalst eenmaal gevaarlijk opzetten en door dom balverlies van de Truijense defensie en het was meteen raak. De Canaries raken zo niet verder dan een puntendeling, al werd het in de 90ste minuut nog wel een geldig doelpunt afgekeurd van de thuisploeg wegens vermeend buitenspel. STVV Eendracht Aalst 1-1. Inderdaad, als je zo de wedstrijd domineert en dat je in de drie laatste minuten een doelpunt tegenkrijgt en dat je dan daardoor twee punten verliest, is het normaal dat ik heel ontgoocheld ben. Ja. Dat moet je dan met leden ogen toezien, hè? Want die bal moet desnoods in de tribune getrapt worden. Helemaal, dat is een individuele fout dat we duur betalen. Maar ik hoop dat het niet meer gebeurt. Dat kan gebeuren. Maar die fout hebben we al gedaan in het verleden. Dus dat zou eigenlijk niet hebben mogen gebeuren. Oké, het is nu voorbij. We moeten vooral nu zeker zijn dat het nooit meer gebeurt.